uiteraard alles wat veilig binnen de grenzen van de haven kan. Hij kan dus niet alles laten zien omdat het best wel een beperkte ruimte is waarin we dat moeten doen. Heel indrukwekkend wel. Is het als een soort dans? Een voorstellingsdans? Een voorstellingsdans, ja. Dan kun je het mee vergelijken. Is het nou heel uitdagend voor een vlieger om deze manoeuvres te doen? Bij deze manoeuvres, en zeker in een beperkte ruimte zoals dit, moet je wel even in ieder geval goed bij de pinken zijn en goed op zitten letten wat je aan het doen bent daadwerkelijk. Ik zie ook de operator zitten. Mitchell, dat is onze rescue operator, en Sandra, onze sensor operator die achterin zit, die zijn nu wel aan het zwaaien. Hey, en wat is er nou zo uniek aan deze helikopter? Nou, het unieke aan deze helikopter is, het is een maritieme gevechtshelikopter. Maritiem zegt het al een beetje, wij zijn vanuit 860 van oudsher eigenlijk een beetje de specialist. Oh, de eerste schoten werden al gelost. Ja, gelukkig nog even gemist. Nog een tweede. Normaal gesproken gebeurt dit op een hele grote speedboot van de marine. Die probeert, die gaat de achtervolgingen inzetten en die zal proberen de drugsboot te beschermen. Er is inderdaad ook een heli, een NH90, die we eerder vanmiddag hebben gezien in de lucht. En wij opereren altijd in combinatie met een heli van Nederland of van Amerikanen. Omdat we ook vanuit de heli de drugsboot kunnen ontscheppen. En dat heeft natuurlijk ook een afschrikkend effect. Ja, jullie naam is natuurlijk Fleet Marine Squadron, dus het zegt vloot en mariniers. Ja. Hoe is die samenwerking? Exact, die samenwerking die gaat erg goed. Ook het team wat nu aan boord zit is een combinatie van vlootpersoneel en van mariniers. Nou, jullie zien ze nu het bassin invaren. De blauwe zwaailampen gaan aan en we proberen eerst met arm- en handsignalen duidelijk te maken. Hey, wij zijn aanwezig en wij willen dat jullie gaan stoppen. Dus we houden ook een bord omhoog met alto stop in het Spaans om duidelijk te maken hoe ze via de radio om ze te brengen. De heli die houdt op dit moment ook dwars vanuit de lucht. Daar zit ook een schutter aan boord, zodat die kan ingrijpen. En zo nodig ook vertellen kan wat stil kan liggen. Hij stopt niet, Frank, even vast door de mensen. Ik hoop dat deze is lastig, deze stopt nog niet. Dan gaan we over naar de volgende stap in het proces. En dat zijn de waarschuwingsschoten. Dus de schutter van ons team die gaat zich positioneren in de fris. Die wordt goed vastgehouden door zijn buddies. En die gaat zich klaarmaken om met automatisch vuur een aantal riddels achter de boeg van het schip te lossen. Varen jullie altijd zo dichtbij dan? Ja, zeker. Daar hebben wij procedures voor. Hoe ver wij van de doodmast af moeten varen. Maar om goed vuur uit te kunnen brengen, moet best wel in het aangepaste afstand varen. Thank you.
met allerlei andere systemen eigenlijk. Die kunnen ze allemaal op zo'n vijand richten. Dus nu staat er ook inderdaad een M-Razor, een Jackal, een Beardo zelfs. We hebben nog de vuursteun vanaf het water. Ja, en we hebben eigenlijk ook nog iets anders. Joint Thermal Attack Control. En die kan ook vuursteun vanuit de lucht, maar ook scheepsvuursteun, allerlei verschillende soorten vuursteun kan die aanvragen en coördineren. Aan de weerszijde de Britse Orks. En die geven een laatste stukje extra vuursteun op de vijand, zodat die echt support, namelijk air support, de handtransport ook. Even kijken, want we zien nu de F-35 in beeld. Dat is natuurlijk onze nieuwe generatie fighters. En we kunnen met ze meeluisteren. Copy, be advised, troops in contact. This will be a danger close mission. Target is in between two large naval ships on a pontoon just at north. Ja, ze hebben een bom gedropt. Die gaat richting ons doel. Nou, dat klonk behoorlijk raar. What did we just witness? So what we saw there was the joint thermal attack control JTAC calling in for a strike from an F-35, which is a vehicle which both the Dutch and the UK use. Very good in snow, particularly in Norway, but also been used in the desert, and it can operate quite comfortably on sand as well. Heb jij eigenlijk wel eens aan boord gezeten van een LCU? Ja, meer dan ik leuk vond. Want? Nou, het zijn best wel kleine vaartuigen. Ze kunnen wel gewoon op volle zee varen. Ik ben er wel een keer van Den Helder naar Zeeland toe mee gevaren. En dan gaan alle deuren gaan op een gegeven moment dicht. Dan zit je echt in zo'n donker hol. Je ziet niet meer wat de horizon is. En dan begint de eerste vent over te geven. En dan wordt het gewoon een hele zware tocht. Ja, wat dan? Goed werk. Jij hebt met z'n boord gezeten. Ja, ik ook. Het is 5 uur lang. In de volle zon. En dat kan ik niet zo heel graag. Those are the PVs, those are the all-terrain vehicles, this is the troop carrying variant. There is a slightly heavier up-armoured one with weapons on it, which is called the Viking, very similar platform. But these are the troop carrying BV-206s. Oké, dat was het einde van de amfibische demonstratie. Thank you, Major Rick Cole, for explaining. Thank you very much. It's been great to be here. It's been great to celebrate our 50th anniversary together. Will you be there tomorrow as well? I will.